Een verborgen kracht ontketenen. Schwult een kracht in J die de modern samenleving J heeft geleerd te verspillen, een energie die de ouden als heilig beschouwden en die Napoleon Hill identificeerde als de geheime brandstof van de grootste succesvolle mensen in de geschiedenis. Deze kracht is niet alleen biologisch, zij is alchemistisch, transformerend, in staat om een gewone man tot een roos te verheffen op elk gebied van het leven. Maar heb je de moed om de waarheid onder ogen te zien over wat er echt gebeurt als je stopt met het weggooien van je essentiële energie door compulsief en onbewust te ejaculeren? De vraag die je elke ochtend zou moeten wakker schudden is, als er in je lichaam een zo krachtige substantie zit die menselijk leven kan creëren, waarom behandel je het dan als afval? Waarom heeft onze cultuur de meest heilige daad van de natuur, de transmutatie van seksuele energie, veranderd in een lege mechanische dwang, zonder doel en bewustzijn? En nog belangrijker, ben je bereid te ontdekken wat er gebeurt als deze energie niet langer wordt verspild, maar wordt gekanaliseerd om je grootheid op te bouwen? De hedendaagse samenleving heeft een van de meest perverse omkeringen in de menselijke geschiedenis gecreëerd. Ze heeft de krachtigste kracht die het mannelijke lichaam bewoont, de seksuele energie, gereduceerd tot een geconditioneerde reflex, en spanningverlichting en ontsnapping aan verveling en angst, door middel van instant porno, compulsieve masturbatie en de cultuur van onmiddellijk genot, hebben ze mannen tot slaven van hun eigen impulsen gemaakt, wezens die denken aan een behoefte te voldoen, terwijl ze in werkelijkheid een verslaving voeden die hen zwak, verspreid en verwijderd houdt van hun ware potentieel. Napoleon Hill, de man die de mentale geheimen van de grootste miljonairs uit de Amerikaanse geschiedenis ontrafelde, ontdekte iets dat weinigen durfden te zeggen. Alle grote mannen die hij bestudeerde, van Andrew Carnegie tot Thomas Edison, hadden een bewuste en gedisciplineerde relatie met hun seksuele energie. Ze waren niet onderdrukt of neurotisch. Ze waren innerlijke alchemisten die begrepen dat dezelfde kracht die een mens kan creëren, wanneer getransmuteerd, imperiums, onsterfelijke kunstwerken, revolutionaire wetenschappelijke ontdekkingen en enorme fortuinen kon creëren. Dit is het eerste wetenschappelijk bewezen voordeel van zaadretentie dat de moderne wetenschap eindelijk valideert, de significante toename van testosteronniveaus. Recente studies tonen aan dat mannen die gedurende bepaalde periode seksuele onthouding beoefenen, pieken van testosteron ervaren, die na slechts 7 dagen tot 71% van de basale niveaus kunnen oplopen. Maar dit is niet zomaar een getal in een laboratoriumonderzoek, het is de biochemische sleutel die een cascade van transformaties ontsluit, die elk aspect van het mannelijke bestaan, wanneer de testosteronniveaus op deze natuurlijke en organische manier stijgen, niet door kunstmatige supplementen of externe stoffen, maar door zelfdiscipline en innerlijke transmutatie, gebeurt er iets magisch in de mannelijke psyche. Zelfvertrouwen is niet langer een sociale prestatie of een masker dat je draagt, des keste om anderen te imponeren. Het wordt een aanwezigheid die van binnenuit uitstraalt, een magnetisme dat niet kan worden nagebootst, omdat het echt, substantieel, geworteld is in de biologie van kracht. Het tweede voordeel dat door hedendaags onderzoek wordt onthuld, is de optimalisatie van de cognitieve functie en mentale helderheid. Wanneer je stopt met het constant aftappen van je essentiële energie door frequente ejaculaties, ervaart de hersenen een diepe neurochemische reorganisatie. De neurotransmitters die geassocieerd worden met plezier en beloning, dopamine, serotonine, noradrenaline, worden niet langer constant ontregeld door de vicieuze cycli van opwinding en afgifte, en vinden een natuurlijk evenwicht
dat laserfocus verbetert geheugen en het vermogen tot aanhoudende concentratie bevordert. Dit is het fenomeen dat Napoleon Hill observeerde bij de industriële reizen die hij bestudeerde, en bovennatuurlijk vermogen om zich maanden, jaren, decennia lang op een doel te concentreren, zonder zich te laten afleiden of verleiden door kleinere afleidingen. Het waren geen andere mannen, het waren mannen die ontdekten hoe ze de krachtigste kracht van de menselijke natuur konden kanaliseren om hun bewuste ambities te voeden in plaats van het te verspillen aan onbewuste genoegens. Maar hier komen wij bij het diepste en meest transformerende aspect van deze race. Zaadretentie gaat niet over onderdrukking of ontkenning, het gaat over erkenning en transmutatie. Het gaat over het begrijpen dat in elke druppel van je zaadvocht niet alleen het biologische potentieel zit om leven te creëren, maar ook het alchemistische potentieel om jezelf te hercreëren in een superieure, krachtigere, magnetisch aantrekkelijkere en succesvollere versie. Het derde wetenschappelijk gedocumenteerde voordeel is de toename van fysieke energie en vitaliteit. Wanneer je begrijpt dat elke ejaculatie een aanzienlijk verlies van zink, magnesium, calcium, hoogwaardige eiwitten en een reeks essentiële micronutriënten vertegenwoordigt, begin je te begrijpen waarom je je uitgeput, lethargisch en mentaal wazig voelt na compulsieve masturbatie. Het is geen schuld of schaamte, het is een echte, meetbare voedings- en energiedepletie met directe gevolgen voor je vermogen tot presteren op alle gebieden van het leven. De beoefenaars van zaadretentie melden consistente energieniveaus die bovennatuurlijk lijken voor degenen die nog steeds gevangen zitten in de cycli van verspilling. Ze worden wakker met echte vitaliteit, houden de hele dag een hoge prestatie vast, ervaren een snellere fysieke herstel en een uithoudingsvermogen dat niet afhankelijk is van externe stimulerende middelen. Dit is geen nerveuze of kunstmatige energie, het is de vitale energie die wordt behouden en opnieuw wordt gericht op bewuste doelen in plaats van constant te worden afgevoerd door onbewuste dwang. Het vierde voordeel dat uit recente studies naar voren komt, is de significante verbetering van de slaapkwaliteit en herstelpatronen. Wanneer het zenuwstelsel niet constant wordt overbelast door de cycli van kunstmatige seksuele opwinding en compulsieve afgifte, vindt het een natuurlijk ritme van activering en rust dat diepe slaap, levendigere dromen en een verkwikkende ochtend bevordert. Veel beoefenaars melden dat ze minder slaapuren nodig hebben om zich volledig hersteld te voelen, alsof het lichaam een superieure energie-efficiëntie heeft gevonden. Op dit punt in onze reis samen moet ik iets belangrijks met je delen. Als dit gesprek je raakt, als je voelt dat je eindelijk iemand hebt gevonden die bereid is om waarheden te spreken die anderen niet durven uitspreken, dan moet je je nu meteen abonneren op dit kanaal en het belletje voor meldingen aanzetten. Waarom? Omdat wat we hier onderzoeken geen oppervlakkige zelfhulptips zijn. Het zijn de diepste geheimen van mannelijke transformatie, kennis die letterlijk de code van je bestaan kan herschrijven. Elke video die ik publiceer is een nog diepere duik in deze mysteries, en als je je niet abonneert, mis je de sleutels die de buitengewone man in je zouden kunnen ontgrendelen. Laat het algoritme niet beslissen of je toegang krijgt tot deze waarheden. Neem de controle, klik op de abonneerknop, activeer de meldingen en zorg ervoor dat je aanwezig bent bij elke openbaring die komen gaat. Het vijfde voordeel dat de wetenschap bevestigt, is de versterking van het immuunsysteem en een verhoogde weerstand tegen ziekten.
Wanneer je stopt met het constant aftappen van de voedings- en energiebronnen van je lichaam door de overmatige productie van zaadvocht, kan het immuunsysteem deze middelen opnieuw toewijzen aan zijn primaire functie, het verdedigen en optimaliseren van je fysieke gezondheid. Studies tonen aan dat beoefenaars van zaadretentie hogere leukocytentellingen en betere ontstekingsreactie en een lagere incidentie van veel voorkomende ziekten hebben. Maar dit voordeel wijst op iets nog diepers, de connectie tussen seksuele vitaliteit en algemene vitaliteit. In de traditionele geneeskunde wordt yin, de essentiële levensenergie, opgeslagen in de nier gerelateerd aan seksuele energie, beschouwd als de basis van alle gezondheid en levensduur. Wanneer je je yang verspilt door overmatige ejaculaties, verlies je niet alleen lichaamsvloeistof, je put ook de fundamentele batterij van je levenskracht uit. Het zesde voordeel, dat door modern onderzoek wordt onthuld, is een dramatische verbetering in het vermogen tot aantrekking en sociale magnetisme. Dit is misschien wel het meest mysterieuze en tegelijkertijd meest consistent gerapporteerde aspect door beoefenaars van zaadretentie en onverklaarbaar vermogen om positieve aandacht, respect en romantische interesse bijna automatisch aan te trekken. Vrouwen beginnen je aanwezigheid anders op te merken, mannen gaan je instinctief respecteren, sociale en professionele kansen beginnen zich voor te doen, alsof je een persoonlijke zwaartekracht hebt ontwikkeld. De wetenschap is de exacte mechanismen achter dit fenomeen nog steeds aan het ontcijferen, maar de aanwijzingen wijzen op een combinatie van factoren, veranderingen in natuurlijke pheromonen, veranderingen in houding en lichaamstaal als gevolg van verhoogde testosteronniveaus, groter, authentiek zelfvertrouwen dat uitstraalt via micro-expressies en een energieke aanwezigheid die anderen onderbewust waarnemen. Napoleon Hill noemde dit seksueel magnetisme niet de ruw gehouden seksualiteit, maar de seksuele energie die is getransmuteerd in charisma, leiderschap en persoonlijke kracht. Het zevende en meest transformerende voordeel is de ontwikkeling van mentale discipline en zelfbeheersing die zich uitstrekt tot alle gebieden van het leven. Wanneer je leert om de meest primitieve en krachtigste impuls van het menselijk lichaam te beheersen, de seksuele impuls, ontwikkel je en wilspieren die kan worden toegepast op elke uitdaging. Mannen die consequent zaadretentie beoefenen, rapporteren significante verbeteringen in het vermogen om diëten te volgen, regelmatig te sporten, zich te concentreren op het werk, andere dwangmatigheden te weerstaan en vol te houden bij tegenslagen. Dit is het echte geheim dat Napoleon Hill ontdekte bij de magnaten die hij bestudeerde. Het waren geen mannen met meer natuurlijke wilskracht, het waren mannen die leerden hun seksuele kracht te kanaliseren om hun wilskracht te voeden. Elke keer dat ze de impuls weerstaan om hun essentiële levenskracht te verspillen, versterkten ze dezelfde mentale spier die ze zouden gebruiken om imperiums op te bouwen, mislukkingen te overwinnen en vol te houden waar anderen opgaven. Maar we zijn nu aangekomen bij het duistere hart van deze seksuele transmutatie is niet mogelijk zonder de psychologische krachten te confronteren die je gevangen houden in patronen van verspilling. Dwangmatige masturbatie gaat zelden over echte seksuele behoeften, het gaat over emotionele vlucht, psychologische verdoving, het vermijden van verantwoordelijkheden en de angst om de echte kracht
die in je woont te confronteren. Wanneer je de impuls voelt om te masturberen, stop dan even en onderzoek wat er echt in je psyche gebeurt. Ben je verveeld, angstig? Vermeed je een belangrijke taak? Voel je je inadequaat of machteloos op een bepaald gebied in je leven? In de meeste gevallen zul je ontdekken dat de seksuele impuls een masker is voor een onvervulde emotionele of spirituele behoefte. En hier ligt de alchemistische sleutel: in plaats van masturbatie te gebruiken om aan deze gevoelens te ontsnappen, gebruik ze als brandstof voor constructieve actie. De energie die je zou verspillen aan masturbatie kan onmiddellijk worden omgeleid naar lichaamsbeweging, creatief werk, het leren van nieuwe vaardigheden, het opbouwen van authentieke relaties of elke activiteit die echt het leven opbouwt dat je wilt. Dit is transmutatie in actie, niet de onderdrukking van verlangen, maar de alchemistische transformatie ervan in bewuste manifestatie. Maar je moet begrijpen dat deze reis niet gemakkelijk zal zijn, omdat je zult vechten tegen diep gewortelde sociale conditioneringen en gevestigde neurologische patronen. De porno-industrie heeft bewust een vicieuze cirkel gecreëerd, waarin mannen getraind worden om emotionele verlichting te associëren met kunstmatige seksuele stimulatie, waardoor een echte chemische afhankelijkheid in de hersenen wordt gecreëerd. Het verbreken van deze cyclus vereist niet alleen wilskracht, maar ook psychologische wijsheid en praktische strategieën. Ten eerste moet je erkennen dat de eerste dagen en weken van zaadretentie, wat beoefenaars in flatling noemen, kunnen met zich meebrengen in periode waarin het libido volledig afwezig lijkt en je je tijdelijk depressief of voetloos kunt voelen. Dit is geen teken dat er iets mis is. Het is je zenuwstelsel dat zich opnieuw kalibreert na jaren van kunstmatige overstimulatie. Het is als een drugsverslaafde die door het ontgiftingsproces gaat, oncomfortabel, maar absoluut noodzakelijk voor echte genezing. Tijdens deze periode van herrijking moet je extra alert zijn op omgevingsfactoren die je vooruitgang kunnen saboteren. Dat betekent dat je de blootstelling aan pornografie, seksueel suggestieve beelden, content die seksuele fantasieën stimuleert, en zelfs bepaalde vormen van vermaak die je geest in een toestand van passieve seksuele opwinding houden, drastisch moet beperken of volledig moet elimineren. Je programmeert letterlijk de neurale circuits van plezier opnieuw, en elke blootstelling aan deze triggers versterkt de oude patronen die je probeert te overstijgen. Tegelijkertijd moet je beginnen met het cultiveren van nieuwe neurale patronen door middel van activiteiten die je ziel werkelijk voeden en je leven opbouwen. Intensieve lichaamsbeweging is essentieel, niet alleen omdat het overtollige seksuele energie verbrandt, maar ook omdat het op een natuurlijke en gezonde manier welzijnsneurotransmitters produceert. Meditatie, het lezen van boeken die je geest verbreden, het leren van nieuwe vaardigheden, het opzetten van zinvolle projecten, al deze activiteiten creëren nieuwe neurale paden die geassocieerd worden met plezier en voldoening, zonder afhankelijk te zijn van kunstmatige seksuele stimulatie. De ware alchemie vindt plaats wanneer je begint te voelen hoe de opgebouwde seksuele energie zich transformeert in andere vormen van persoonlijke kracht. Je zult dit eerst merken in je fysieke aanwezigheid, in stevigheid in je tred, in soliditeit in je houding, in andere glans in je ogen,
Daarna komt de mentale helderheid, scherpere gedachten, snellere beslissingen en concentratievermogen dat je misschien nog nooit eerder hebt ervaren. Vervolgens het sociale zelfvertrouwen, gesprekken verlopen natuurlijker, je voelt je meer op je gemak in sociale situaties, je stem draagt meer natuurlijke autoriteit. Maar het diepste aspect van seksuele transmutatie is spiritueel. Wanneer je stopt met het verspillen van je levenskracht aan lege genoegens, begin je een diepere verbinding te voelen met doelen die groter zijn dan onmiddellijke persoonlijke bevrediging. De energie die voorheen werd verkwist aan fantasieën en dwangmatig gedrag is nu beschikbaar voor visie, creativiteit, inspiratie en wat Napoleon Hill infinite intelligence noemde, een uitgebreid vermogen om inzichten, oplossingen en inspiratie te ontvangen, die lijken te komen van een bron die groter is dan het gewone bewuste denken. Dit is het moment waarop veel mannen ervaren wat alleen maar kan worden beschreven als een ontwaken, een plotselinge realisatie dat ze zijn geschapen voor iets veel groters dan wat ze hebben geleefd, dat er binnen in hen een slijmerend potet en ziel zit dat systematisch is gesaboteerd door patronen van energieverspilling. Het is alsof een nevel van hun ogen is gelicht, waardoor ze voor het eerst het werkelijke landschap van hun leven en hun mogelijkheden kunnen zien. Maar hier komen we bij een cruciale paradox die de ware seksuele alchemisten scheidt van de geremde neurotici. Het uiteindelijke doel van semenretentie is niet eeuwige onthouding, maar bewust beheersen. Een man die nooit seksuele energie ervaart, is net zo beperkt als iemand die het dwangmatig verspilt. Het doel is om het vermogen te ontwikkelen, om bewust en strategisch te kiezen wanneer en hoe je seksuele energie wordt uitgedrukt, altijd in lijn met hogere doelen, in plaats van lagere verlangens. Wanneer je dit niveau van beheersing bereikt, transformeert de seksuele ervaring zelf dramatisch. In plaats van een verlichting van spanning of een vlucht uit de realiteit, wordt het een heilige daad van schepping en verbinding. Of het nu gaat om diepe intimiteit met een partner van wie je echt houdt, of om het bewuste scheppen van nieuw leven, seksuele expressie wordt een uitbreiding van je getransmuteerde tansuën, de oude tantriken begrepen dit principe diepgaand. Ze ontwikkelden praktijken waarbij seksuele energie bewust werd gekweekt en door het lichaam werd gecirculeerd, waardoor uitgebreide bewustzijnstoestanden, genezing en spirituele vervulling werden gecreëerd. Het waren geen geremde celibaat-aanhangers, ze waren seksuele alchemisten die begrepen dat seksuele energie letterlijk de energie van het leven is, in dat het wanneer en met eerbied en wijsheid wordt behandeld, het menselijke bewustzijn tot buitengewone niveaus kan verheffen. Zelfs Napoleon Hill schrijvend in een veel conservatievere tijd voelde deze waarheid aan toen hij schreef over de transmutatie van seksuele energie. Hij merkte op dat de meest creatieve en succesvolle mannen in de geschiedenis vaak perioden van intieme seksuele activiteit afwisselden met perioden van volledige onthouding, alsof ze instinctief wisten wanneer ze hun energie moesten sparen voor grote creatieve projecten en wanneer ze het moesten uiten voor verjonging en inspiratie. Deze bewuste dans tussen behoud en expressie is het kenmerk van de ware meester van seksuele energie. Hij is nog een slaaf van dwang, noch van repressie. Hij is de bewuste heerser van de krachtigste kracht die in zijn lichaam woont,
in staat om het te richten op elk doel dat zijn hogere wil bepaalt. Naarmate je vordert op deze reis van transmutatie, zul je beginnen te begrijpen waarom de diepste spirituele tragedie van de mensheid altijd lessen over seksuele energie hebben opgenomen. Niet omdat seks werd beschouwd als zondig of gevaarlijk, maar omdat het werd erkend als te heilig om onbewust te worden verspild. Het is de creatieve kracht van het universum zelf, gemanifesteerd door het menselijk lichaam, niets minder dan dat. En hier komen wij bij de uiteindelijke openbaring. Dat je rating met je eigen mannelijkheid volledig kan transformeren, wanneer je leert om je seksuele energie bewust te eren. En te kanaliseren verbeter je niet alleen je persoonlijke leven, je vervult ook een dieper evolutionair doel. Je wordt het type man dat niet alleen biologisch gezonde kinderen kan verwekken, maar ook een psychologische, spirituele en materiële realiteit kan creëren, die alles en iedereen om je heen verheft. Dit is de ware betekenis van mannelijke kracht, die onze cultuur is kwijtgeraakt. Het is geen dominantie over anderen, of destructieve agressiviteit, het is het vermogen om de primordiale creatieve kracht te kanaliseren, om schoonheid, orde, welvaart en evolutie in de wereld te manifesteren. Het is een bron van zo'n krachtige constructieve energie zijn, dat je aanwezigheid anderen automatisch inspireert om hun eigen levenspatronen te verhogen. Wanneer je door de wereld loopt met je seksuele energie getransformeerd tot bewust persoonlijk vermogen, word je een katalysator voor collectieve transformatie. Andere mannen voelen je aanwezigheid en worden onbewust uitgedaagd hun eigen verspillende patronen te heroverwegen. Vrouwen worden aangetrokken, niet alleen door je mannelijke energie, maar door de superieure kwaliteit van bewustzijn die het draagt. Kansen manifesteren zich omdat je een magnetische energie uitstraalt, die middelen, connecties en mogelijkheden aantrekt. Maar de ware beloning van deze reis zijn niet de externe voordelen, hoe krachtig die ook zijn. De ware beloning is de diepe voldoening die voortkomt uit het weten dat je geen slaaf meer bent van onbewuste krachten, dat je de innerlijke beheersing hebt ontwikkeld, die het kenmerk is van ware grootheid. Het is de rust die voortkomt uit het leven, in harmonie met de diepste principes van je eigen natuur, in plaats van ze voortdurend te schenden door onbewustheid. Je zult ontdekken dat deze voldoening kwalitatief anders is dan welk plezier compulsieve masturbatie ooit heeft geboden. Het is een voldoening die zich verdiept in de tijd in plaats van meteen te verdwijnen, die jezelf het vertrouwen versterkt in plaats van te saboteren, die je verbindt met je hogere doel in plaats van je ervan te verwijderen. Dit is de uitnodiging die nu voor je ligt, de keuze om een onbewuste slaaf van geconditioneerde impulsen te blijven, of om een bewuste alchemist te worden van de krachtigste kracht die in je lichaam woont. De keuze om je essentie te blijven verspillen aan holle genoegens, of om het te transformeren. De brandstof die je ophangt naar niveaus van prestatie zal voeden, waarvan je misschien niet eens durfde te dromen. De reis zal niet gemakkelijk zijn, want je zwemt tegen de stromen van een hele cultuur die profiteert van je zwakte en onbewustheid. Maar je hoeft deze reis niet alleen te maken. Er zijn andere mannen die deze waarheden al hebben begrepen
en bereid zijn hun wijsheid en steun te delen. Er zijn middelen, praktijken en gemeenschappen die je vooruitgang aanzienlijk kunnen versnellen. De eerste stap is simpelweg besluiten dat je meer verdient dan je tot nu toe hebt meegemaakt. Besluiten dat er in jou een kracht zit die systematisch is gesaboteerd en dat het tijd is om die terug te claimen. Besluiten dat je niet geboren bent om middelmatig, verslaafd of een slaaf te zijn van krachten die je niet eens volledig begrijpt. De tweede stap is om meteen vandaag nog de principes die we hier delen te implementeren. Wacht niet tot maandag. Wacht niet tot je alle perfecte omstandigheden hebt. Wacht niet tot je beter voorbereid voelt. De transformatie van seksuele energie begint op het moment dat je besluit dat de volgende keer dat je een compulsieve impuls voelt, je pauzeert, ademt en die energie bewust herleidt naar iets dat echt het leven opbouwt dat je wenst. En onthoud, je verandert niet alleen je eigen leven, je wordt onderdeel van een stille maar krachtige beweging van mannen die hun ware mannelijke natuur terugvorderen in een wereld die systematisch probeert hen te verzwakken. Elke keer dat je kiest voor bewuste transformatie in plaats van onbewuste verspilling, stem je voor een toekomst waarin mannen opnieuw gerespecteerd worden om hun innerlijke kracht, hun discipline en hun vermogen om kracht te kanaliseren voor constructieve doelen. Dit is jouw moment. Dit is jouw kans om de kleinere versie van jezelf achter te laten en de roos te omarmen die altijd in je heeft gewoond. De kracht is er al. Hij moet alleen worden erkend, geëerd en bewust gericht. Je hebt alles wat je nodig hebt om deze transformatie nu te beginnen. De vraag is niet of je in staat bent tot deze transformatie, dat ben je wel. De vraag is of je de moed zult hebben om te beginnen en de discipline om vol te houden totdat de transformatie je tweede natuur wordt. De buitengewone man die je kunt worden, wacht aan de andere kant van deze beslissing. Het enige wat rest is de eerste stap zetten.